Dit is de eerste wedstrijd weer sinds de corona-versoepelingen. Blij mee? Ja, je mist het echt. Dat meen ik serieus. Je bent altijd bezig met voetbal. Ja, en dan, als je dan niet naartoe kan, alleen voor de televisie, is het toch een hele andere belevenis dan in het stadion. Super genieten. Ik bedoel, ik heb hier heel lang naar uitgekeken gewoon. Om zeker met mijn vrienden, zal maar zeggen, een biertje te doen en een stadion te zitten, zeg maar. Ja, het duurde lang voordat we weer mochten kijken. Het is gezellig gewoon. Dus morgen gaat je club hier, je deelt het met elkaar. Ik ben blij. Bent u blij met de versoepelingen? Ja, maar. Want natuurlijk zijn we blij dat we weer het publiek kunnen toelaten. Maar ja, het is ook niet genoeg. We hadden natuurlijk liever gehad dat er veel meer mensen het stadion in konden. Maar dat is helaas niet zo. Nou, we hebben natuurlijk vrij duidelijk als clubs samen met de KNVB een statement naar buiten gebracht. Dat wij vinden dat 2/3 in het stadion makkelijk moet kunnen. En nu is het maar 1/3, dus eigenlijk is het te weinig. Maar ja, ons standpunt is wel van liever 1/3. Dat we in ieder geval onze supporters en sponsoren de ruimte kunnen geven om weer naar het voetbal te gaan. Dan helemaal niks, maar het is niet genoeg. Ja, vind ik jammer. Als je vergelijkt naar het buitenland, in Engeland kijkt, zitten de stadions wel vol. Dus ja, ik weet niet hoe ze het hier in Nederland daarover denken. Maar ik zelf heb ik liever dat er natuurlijk meer mensen in het stadion komen. Ja, alleen wel hopen dat iedereen erin mag. En niet alleen seizoenkaarthouders. Het is natuurlijk al eerder voorgekomen dat wij hier 2/3 de capaciteit hebben gehad. Wat hier gezeten heeft. Het is prima gegaan. En uit allerlei onderzoeken blijkt ook dat de besmettingen komen niet uit de voetbalstadions. Dat is wel vrij duidelijk gebleken. Ja, er is natuurlijk al een campagne gestart. Stadions vol, dat is vorige week al gestart. En daarmee denk ik dat we toch wel heel duidelijk maken naar Den Haag hoe serieus dit is. Ja, het is natuurlijk voor iedere club dramatisch dat er helemaal geen inkomsten zijn. Alle kosten lopen gewoon door. De tegemoetkoming van de overheid, dat wordt toch wel een beetje vooruitgeschoven. Het duurt allemaal wat langer. Dus voor de clubs is dit natuurlijk een dramatische situatie. En daarom is het ook werkelijk serieus belangrijk dat wij als club naar Den Haag aangeven, doe wat. En ga je stil blijven zitten als er gescoord wordt? Ja, wat denk je zelf? Moet ik er eerlijk over zijn? Ja, ik weet niet of er gescoord wordt, of je dan wel of je dan kan blijven zitten, zeg maar. Ja, dat is moeilijk, Hij blijft altijd ik zit hier toch? Die grote vriend. Kijk, en een mondkapje hoef ik ook niet op, want ik zit al. Ja. Dus dat is makkelijk.